family toilet. Schiphol. Nou jongens, daar gaan we. Zo Bel, ben je lekker chipje aan het eten? Nou, we zijn even in de haven. Hij is aan het spelen, Bel. Zie je dat? Nu, waar ik heel veel zin in heb, wat superleuk is, is dat... Oh, oké. Lief allemaal. Welkom bij een nieuwe vlog. Vanuit een family toilet op Schiphol. Daar staan wij nu. Het is nu, hoe laat is het dan? 10 uur? Ja, 9:50. Het is 9:50. We hebben onze vlucht gemist. Yeah. Om 5:00 ochtends waren we hier. We vlogen om 8:00. 3:00 van tevoren hebben we het dus echt gemist. We stonden voor de incheckbalie en ineens gingen ze dicht. En toen moesten we het uitzoeken. Heel, heel slecht geholpen overigens. Het ging eigenlijk fout. Ja. Mensen die rij, zeg maar, dat hadden ze niet goed georganiseerd. Nee. Mensen die ver achter ons stonden, ja, die werden, op een gegeven moment kwamen die allemaal voor ons te staan. En daardoor, ja, hebben van onze vlucht naar Malaga, ik denk wel 60, 70, misschien 80 mensen onze vlucht gemist. Ja. En zelfs van vluchten voor ons hebben ze het gemist, doordat het gewoon helemaal misging. Ja. Dus eindstand. Zijn we dus om 5:00 hier beland. Uiteindelijk gemist. Toen zijn wij naar een andere balie begeleid. Waar je in een rij kon staan bij Vueling. Want we vlogen met Vueling. Kijk hoe ze heeft dorst. Uiteindelijk gingen wij heel slim door Daans idee bij Transavia staan. Bij een hele andere maatschappij. Ik dacht, weet je, er zijn zoveel mensen voor ons. We maken geen kans. Ik koop wel een ander ticket. Dus we hebben een ticket bemachtigd voor vanmiddag. Het is dus nu 9:50 en we vliegen om 4:15 vanmiddag. En we moeten dus de hele dag, we zijn net door de douane heen. Hebben we ook weer een 1.5 uur in de rij gestaan. Dus we hebben van 5:00 tot 9:45 hebben wij in de rij gestaan met haar. Dit was niet te doen. Het is ons gelukt. Het is echt een avontuur. Maar wat een gedoe. Uiteindelijk ging zij op het laatste moment van het laatste Efteling stukje van een rij poepen. Heeft ze mij ondergepoept en haarzelf. En toen hebben we er net een nieuwe outfit aangedaan en verschoond. En nu is ze al 10 minuten hiermee aan het spelen. En we hebben gewoon heel even onze handen vrij. En ik dacht, we gaan nu vloggen, want het is echt wel heel erg wat wij hebben meegemaakt. Ik had nooit gedacht dat wij de vlucht, dat wij überhaupt ooit een vlucht zouden missen. Maar we zijn altijd zo goed voorbereid en op tijd en is niks voor ons. Maar je kan het dus echt meemaken, maar het is wel heel slecht geregeld. Kijk, voor het personeel is het ook niet leuk dat het allemaal werkt. Want tuurlijk die niet. Moeten keihard werken en ik snap dat ze met de korten zitten, vooral door dit soort stress. Maar ja, misschien moeten ze dan maar minder vluchten verkopen, want het gaat gewoon niet zo. Nee, het gaat niet. Er staan vandaag denk ik honderden mensen die met een achterzeik bij ze terug gaan komen. We zijn echt even tot rust aan het komen hier. Ja. In deze familie toilet van Schiphol. Ik ga even mijn gezicht wassen. Bijna 6 uur in de rij, denk ik nu. Oh, dat is niet voor je gezicht. Wacht. Ja, nee, wij zijn hier van. Wat ben je aan het doen, mevrouwtje? Het is nu. Kijk, Bel. Zo. Ja. En Bel doet het zo goed. Dat is niet normaal. Bel doet het echt heel goed. Die is zich midden in de nacht wakker gemaakt. Die was hartstikke lief en vrolijk in de auto. Dat hadden we niet gedacht. En hier op Schiphol doet ze het ook wel leuk. En is het eigenlijk. Het is ons zonnetje. Nou, ik wou zeggen in huis, maar we zijn niet in huis. Nou, ik heb wel hele heftige uren gehad, hè, vanochtend. Jawel, maar alsnog, so far, zeg maar, ze hebben het wel gered. Nou, jongens. Het gered, maar het... Oh. Weer handen wassen, kom maar. Ga maar weer. Ja. Zo, handen wassen. Nou, jongens, wij gaan even een plekje zoeken om zo wat te eten. Ja, ik heb honger. En om de tijd te killen. We gaan wel even lekker wat shoppen. En dan zullen we zo nog wel even een stukje vloggen. Nou, ze hebben net een klein uurtje geslapen. En nu is ze alweer wakker. We moeten nog 3.5 uur voordat we gaan vliegen. Dan is het nog 3 uur vliegen. Dan moeten we de auto ophalen nog naar het hotel rijden. Dus het wordt nog een lange dag. Maar op zich dan houden we het nog aardig vol, al zeg ik het zelf. Ja, daar komt ze hoor. Hey, boefje. We zijn hier weer. We zijn echt een team, hè? Ja, gaat echt goed. Wij doen het goed. We zijn net geholpen door een heel lief meisje.
die werkte hier in een winkel achter de douane. En die zei, ik ga voor jullie in mijn pauze naar de andere kant van de douane dingetjes kopen die jullie nodig hebben. Dus ze heeft voor ons voeding gekocht, pyjamaatje, dit pakje, een nieuwe romper. Dus we zijn weer voorzien. We hebben pampers en doekjes ook gevonden bij een winkel hier. En, alles is op. We hadden natuurlijk wel genoeg mee, maar niet voor... Ja, hoe lang zijn we hier al? 9 uur? Nu inmiddels? Iedereen heeft zo'n medelijden met ons. Ja, bijna 10. Bijna 10 uur. 10 uur, ja. We zijn kapot, we zijn meer dan moe. Maar goed, we hebben een kind, dus we moeten door blijven gaan. En we gaan zo meteen pas vliegen, dus dan begint de reis echt. Dat is nog het erge. Dan pas begint het. Maar ja. Laten we hopen dat de vlucht super leeg is. En dat er zeeën aan stoelen vrij zijn. En dat we lekker lang uit kunnen liggen. Mogen we dan één masseltje hebben? Nou ja, dit is wel even fijn. Want dit wilden ze dus de hele ochtend niet, hè jongens. En het reisbureau heeft ons ook echt heel goed geholpen. Hè? Ja. Ze zijn ook echt super lief. Ja, nou. Nee. Ik denk dat als wij vanavond aankomen, we vliegen dus nu 4:15. Als we aankomen dan... Staat 3 uurtjes voor. Moeten we doorheen rijden, dus nog gewoon een uur. 5, 6, 7. Dan ik denk dat we tegen 8:30, 9 uur dan in het hotel aankomen. Van de ferrymaatschappij wel laten weten dat we later komen. Het hotel weet het ook. Ja. Dus in principe, ja... Gaan we dan ik ga nog even relaxen nu ze naar tv kijkt. Zie jullie later. Doei. Knap van haar. Is nog zo vrolijk. Nou jongens, daar gaan we. Als eerste het vliegtuig in. Super fijn. Ik ben er heel veel zin in. Zo jongens, goedemorgen. Daar zijn we dan. We zijn er. In het hotel. Een heel mooi kindvriendelijk hotel, hè? Yes. Met heel veel kindjes. En wel, ik heb dezelfde slippers aan. Wat is Sindel? Ja. Wauw, kijk eens even. Wat leuk. Wauw, wat mooi Bel. En Bel vindt het helemaal leuk. Ja, Bel vindt het echt enig hier. Nou, we hebben goed geslapen. Ze werd pas om 9:15 wakker. En ze gaat er nu van door. Ja. We zijn klaar voor een stranddag, of tenminste een zwembaddag bij het hotel. Even een rondje verkennen. We hebben net alle spullen uitgeladen en ingedeeld. Kijk. Bel gaat nu slapen in de wagen. Dus jullie zien dus Bel weer heel moe, dus 12 uur. En zij gaat lekker in we gaan lekker de wagen slapen. En dan gaan wij even alles verkennen hier. Yes, let's go. Zo Bel, ben je lekker chipje aan het eten? Hé liefheid. Einde. We liggen lekker op een bedje. Heerlijk zo. Daarachter is de zee, dat kun je net niet zien. Oh, ja. Heerlijk zwembad, een lekker stukje gras ertussen. We hebben een heel leuk animatieteam. We hadden net deze iets van, hoe noem je dat? Wateryoga of zo, hoe noem je dat? Watersporten, weet ik veel. Het hele zwembad stond vol, iedereen deed mee. Dus het zag er hartstikke leuk uit. Dus, Hey. Oh ja. Oh, oké. Okay. Kusje. Oh, oké. Okay. Oef. Mama, kusje geven, Bel. Geef mama maar een kusje. Nee. Oh. Nou, dat is heerlijk, hè? Ja. Doei. Hij is Bel. Kijk jongens, dit vond ik wel even leuk om te laten zien. Dit is dus een barbecue. En de calamares die Romee bestelt. Die doen ze dus echt zo op de barbecue zetten. Lachen. En dan komt de kok, die gaat ze eraf halen. Wou ik even laten zien. Zo, hallo allemaal. Zoals jullie horen, jullie horen nu Boomba, we zitten in de auto. We hebben net een siesta gedaan met Bel, dus in de middag geslapen. Bel is nu alweer uit haar ritme, maar dat maakt niet uit.
En het is nu al 19:30 bijna namelijk. Normaal slaapt zij nu. Maar nu gaan we juist de deur uit. En het is vakantie. Dus we gaan leuk nu naar Puerto Banús. Gaan we even kijken. Daarna zijn we nog nooit geweest. En ik vind het wel even leuk om te laten zien. Het is voor mij ook een hele tijd geleden. Maar ik ken het allemaal nog wel goed. En superleuk om in Marbella te zijn. Maar eerst is nu naar Puerto Banús. Gezellig met z'n drietjes. En dan ga ik hem even de haven laten zien. Er is zoveel moois te zien. Maar ook die winkels zijn daar super mooi natuurlijk. En het is wel even leuk om gezien te hebben. En ik heb hem helemaal opgetut. Dus we gaan er weer voor u. Nou, we zijn even in de haven. Het is zondagavond. Helemaal niet over de dagen nagedacht. Maar goed, dus niet alles is open. Maar het blijft en het is gezellig. 2, 3. Oh, we zijn eentjes aan het vangen. Ja, maar zij gaat je terug. Ze snapt het nog niet. Zo, goedemorgen allemaal. Het is een nieuwe morgen. We zijn aangekomen in het biopark. Het is een soort dierenreservaat. Dat hebben ze in Valencia ook. Daar gaan we dat graag naartoe. Want het is echt prachtig. Daar zitten de dieren niet in kooitjes, maar lopen ze allemaal gemengd in een groot reservaat. En in Valencia is het echt onwijs mooi. En we gaan hier ook eens even kijken hoe mooi het is. Het ziet er in ieder geval prachtig. Mirabel. Zo, dat is dichtbij. Het is net of dat je gewoon... Die andere zie je zo met het kopje hier boven uitsteken. Daarnaast staat. Hij is aan het spelen, Bel. Zie je dat? Wauw. Kijk eens jongens, dit is toch schattig. Kijk hem lekker zitten dan, dat kleintje. En dan komt nog een reus aan. Zo, buenos dias allemaal. Het is vandaag dinsdagochtend en we zijn in La Cañada. Dat is een groot winkelcentrum. Hier in Malaga. Oh, er zijn hier allemaal leuke autootjes voor Bel. Volgens mij kan je die huren. Je nou zien jongens, dit is toch zo grappig. Rondje rijden. Je kan hier dus autootjes huren. Ze vindt het helemaal het einde. Dit is wel helemaal leuk. Helaas hebben we regen jongens. Dus we dachten, we gaan even naar een winkelcentrum. Maar zij vindt autorijden zo leuk. Hallo Belly. Hallo. Zit er weer in de auto. Zoals jullie zagen. We waren net lekker in het winkelcentrum. Dat was super leuk. Bel heeft net geslapen in de wagen in het winkelcentrum. Dus wij hebben een beetje kunnen shoppen. En nu, waar ik heel veel zin in heb, wat super leuk is, is dat... Dat de familie van mij gaan zien. We gaan nu naar familie toe die hier woont. Hier zijn mijn tante en dan rijdt ze ons voor en dan gaan we naar het huis van mijn neef. Heeft hier een mooi huis. En oh, waar je ook wat vertellen. Zijn we nog nooit geweest, hè? Gaan we kijken daar. En de zon komt door. En ik keek net op het weer en morgen en de komende dagen wordt het heel mooi. Ja, je hoort het weerbericht van Bel. Ja, gaat ook, gaat het zon stralen? Ja. Nou, we zijn onderweg. We volgen mijn tante. Die rijdt in een stoer Arbatje. Met een cabiootje. En die is al bijna 80, dus dat is helemaal stoer. En die kijkt ook al onze vlogs. Dus lieve Marjan, hier zie je zelf rijden. En we gaan dus nu naar het huis van mijn neef. Ik ben heel benieuwd waar we nou uitkomen. We gaan steeds hoger en hoger. We gaan het rijden. We gaan hoger en hoger. Oh mijn god, hé. Hey. Ik heb ook geen idee waar hij woont. Nou, daar gaan we. Net zoals het heel leuk gehad, we hebben de familie. Het is echt super gezellig. Ja. Heel leuk huis. Ja, ze wonen prachtig, mijn zeker huis. Weten. Ja. Heel gastvrij. Ja, en nu gaan we nog even naar het strand. Gaan we nog even gezellig even wat eten. Kijken of Bel nog even wil spelen. Dan ga ik zal zo nog wel weer een stukje filmen als we aan het eten zijn. Zo jongens, we zitten. We hebben weer een mooi plekje bij Mistral Beach.
En we zitten heerlijk lekker naast de tafel. We willen lekker in het zand te spelen met onze lieve Bel. Wauw, heb je een mooi brilletje, Bel? Die heb je hier ook wel nodig, hè? Zo, we zijn bij, hoe heet het ook weer? De Reserva Sotto Grande. Het is een stukje rijden. 50 minuutjes ongeveer. Maar het is hier echt geweldig. Je hebt hier echt super schoon strand. Althans, een aangelegd strand is het. En het zand is echt onwijs schoon. Het water is echt super helder. Het is hier echt heerlijk. Je wordt heel goed geholpen. Je hebt echt hele relaxte bedden. Je hebt enkele vooraan. Je hebt ook dubbele. Ja, het is hier echt geweldig. Achter heb je nog een heel groot meer. Dan kan je verschillende soorten watersporten doen. Dus dan kan je suppen en nog veel meer dingetjes. Ja, met kinderen is het hier gewoon echt fantastisch. Goedemorgen vanuit de supermarkt. Ja, dit is niet normaal. Ik ga dit echt even filmen. Ik vind het altijd zo leuk om in een buitenlandse in een Spaanse supermarkt te zijn. Ze hebben hier gewoon een rauwe tonijn liggen. Of een tonijn liggen. Bizar. Zo groot. Ik ga het jullie laten zien. Dit is echt niet normaal hoe groot het beest is. We zijn lekker gestart met een nieuwe dag. Het is 10:30. En we moesten even, zoals jullie zien, luiers en zo hebben. Dus dat hebben we nu gekocht. Wauw. Lekker. Zo. Die krabben. Dit is niet normaal. Als we straks in het... We gaan het namelijk, dat weten jullie nog niet. Maar we gaan naar een villa toe met mijn hele familie. Dus Julie, Marie, mijn ouders, alle kindjes, jij, Mike, iedereen komt zondag invliegen. En het is nu donderdag, dus we komen aanstaande zondag al. En dan gaan we dus vanuit het hotel naar een villa. En dan zijn we met z'n allen. En dan gaan we denk ik ook veel meer koken. En Daan wil even bij de hammetjes kijken, zeker. Zo, goedemiddag. Het is inmiddels alweer middag. We wouden vandaag naar Cocoa Beach, maar vanwege de harde wind zeg maar, zijn alle mooie beachclubs zijn dicht. Althans dicht, deels dicht. Dus de mooie plekken die hebben ze allemaal gesloten. We zijn natuurlijk net buiten het hoogseizoen. Dus we dachten, nou, we gaan eens terug naar ons hotel. We hebben nog wat boodschapjes gedaan net, want de luiers die waren bijna op en de zwemluiers. En bij ons hotel hebben ze best wel een leuke kidsclub, zeg maar. Buiten met allerlei speeltuintjes en glijbanen. Dus we dachten, we gaan hier eens even kijken. Maar dat is eigenlijk nog best wel leuk. Eigenlijk leuker dan gedacht. Ik was het eventjes handdoeken wezen halen. En ik ga eens even kijken of ik mijn vrouw en dochter kan vinden. Oh, heb je vriendinnetjes gemaakt? Hey, dat is gezellig. Nou jongens, we zijn bij de mini-disco. Stel niet helemaal voor, maar het is wel even grappig. Bel was net lekker aan dansen. Alleen de danspasjes zijn nu even open, denk ik. Nou, de dag is weer heel anders gelopen gisteren. Want we gingen niet naar diezelfde plek, maar we zijn ergens anders geweest. Maar vandaag zijn we er wel weer geweest en we zijn nu in Marbella. Bel heeft net in de auto geslapen. En we hebben al een heel mooi jurkje voor haar gescoord bij een heel schattig winkeltje. En ik zie nu wel weer een heel leuk jurkje. En daar staat het winkeltje, bij het crème lijveltje. En Romedi, je hebt alweer wat anders gezien. We zijn een minuut uit de auto. Ja, dat is dat merkje Mona Lisa. Oh ja. Oh, die moet Marie hebben. Nou, we zijn dus in het centrum van Marbella. Het is hier echt super gezellig. Oh jezus, nou daar gaan we hoor. Jongens, ik film zo nog wel een stukje, want ik ben mijn vrouw en kind weer kwijt. Hier, Plaza de Los Naranjos. Oh ja. Sinaasappelpleintje. Het sinaasappelpleintje. Daar heb ik Romee het zoveel over gehad. Hé! Hey. Ja, van haar sinaasappel. Kijk eens. Wat zeg je al? Kijk eens jongens hoe gezellig het hier is. Mijn vader. Om lekker te eten. Ja, ik lust ook wel wat. Die citroeneisjes. In die echte citroenen. Ja. Op ze lekker. Ja. Maar hier in het midden moet je bijvoorbeeld niet eten. Het is veel te goed. Er staat alweer een tasje bij. Want Romee heeft al een brilletje gekocht.
mooie bril. Ja, mooi hoor. Wij gaan even wat zoeken om te eten, goed? Want ik rammel. Nou, het ziet er hier heel gezellig uit. Dus wij gaan hier even een plekje zoeken. Nou, kijk, ze zitten hoor. Prinses op de erf. Hey, belletje! Dagje gehad bij de reserveclub. En we zijn nu in het centrum van Marbella. Daar heb je een soort van piratenpark. En dus ben lekker aan het springen. Hey! Kijk, ons belletje is gaan, jongens. Die is zo lekker aan het spelen met alle kindertjes hier al. En het meisje met de blauwe shirt, die loopt de hele tijd achter eraan. Die is er de hele tijd aan het helpen. Die is zo lief.